Verweer, heel bijzonder zelfs. Ze komen uit Zevenum. Heren, welkom. Goeiedag. Ze zijn vrijdag in een koor, maar niet zomaar een koor. Een koor wat hofzangers zijn. En hofzangers die doen aan topzingen hebben gehoord. We vragen echt me gaaf, en waarschijnlijk... We hebben al pech. De ene keer hebben ze een deftige lui hier. De Balkers uit Zevenum. Ja, voor hier. Want wat wil ik eigenlijk vertellen? Zevenum, dat is de gemeente van de wijk. En in Zevenum daar gebeuren heel vreemde dingen. Eén van die dingen is, als die dag gaat gewoon leggen, zwart weer gaat weer, een beetje duister gaat weer, dan gaan ze daar tap zingen. En die lui die dat doen, die zitten hier, althans 3 daarvan, aan de bar. Heren, Wil, wat is dat in godsnaam? Tap zingen, jong? Nou, tap zingen, wat dat is op een, wat ik al zeggen, een regenachtige zondagmiddag. Gaan we bij ons in het Zevenum in de zaal. Dan laten we de mensen binnenkomen voor niks. En dan gaan we daar met 7 man voor staan. We gaan allerlei liedjes voor zingen. En dan is de bedoeling dat de mensen mee gaan zingen. Dus gewoon aan de tap zingen. We hebben een foto, want die veer die werken nog waarschijnlijk. Geen meer, zeg, op het geluk natuurlijk. Ja, om te kunnen zinnen. kost we even weg. Kost even weg, ja. Wat me opvalt, daar staat een ijzel bij, hè? Althans, minimaal 1. Hè? Ja. Wie komt hier in de naam, de Balkers? Nou, de naam de Balkers is er staan natuurlijk dat wij in de Zevenumse, daar zien wij zien ezels met carnaval. Ja, en we doen ezels balken. Ja. Ja, we hebben een stukje opgenomen, dan zien ze ogen, dan horen ze ook. Gaan we nu even kijken, een kort filmpje, wat hier aan het repeteren zit. Ja. Daar met me mee om de wereld, mijn kind. Kom, kus me en ga met me mee. Waar met me mee om de wereld, mijn kind. Kom, kus me en ga met me mee. 6 jaren verstreken, het schip kwam nooit meer. Het ging ten onder, de matroos kwam in beweeg. Het meisje zei wacht nog, haar hart vol verdriet. En in de verte hoort zij af en toe dit lied. Klinkt geweldig, maar wat me wel opvalt, dat kunt beer te passen, hè? Ja, om maar koude krachten zeggen, zonder drank, geen klank. Geen klank, dat is overal, dat hè? geldt voor ons. Zeg maar, dat doet je even dat tap zingen, doet je nog meer rare dingen, hè? Grap onder andere, en dat vind ik toch wat chic, 2 cd's uitgebracht, hè? Meezing. Dat kennen ze met balken, zal ik maar zeggen, in Limburg, hè? Ja. Maar je doet nog meer, nee, dat cd's zo brengen. Grap nog activiteiten? Ja, wij hebben een festival. 29 november hebben we een festival waar we een aantal gelijksoortige groepen uitnodigen. Beetje prettig gestoord. Ja, prettig gestoord die met ons lekker mee willen zingen. Nou, we hebben in 29 november komen zo'n 120 zangers. Die ook zo idioot zien we wij, die dat heel graag doen. En ook graag een glasje bier drinken natuurlijk. Dat is fantastisch. En je op de 11 oktober, want dan begint het beginnen. De duisternis is ingetraaien. De blaaier vallen. En 11 oktober heb je het eerste tapzingen. Dan hebben we het eerste tapzingen in Zevenum in de Zevenweg. En daar komen dan zo'n 150 tot 200 mensen naar wijf. Die allemaal hartstikke mooi meezingen. Ja. Ze genieten er gewoon van. En na de pauze dan kennen ze hun eigen verzoeknummers indelen. Maar ik heb je laten vertellen, je hebt 250 nummers. Dat is toch wel wat, hè? Ja, zeg maar, gisteren, of zaterdag, moet ik toch even naar terug. Hè? Ik koos het niet, geloof ik, toen ik het los. Ik denk, het wordt niet veel gekker weer. Hè? Ja. Maar wat heb je hier gedaan? Afgelopen zaterdag zit je voor een heel beroemd trekpaardenhengst kon zeggen. Ja. Zaterdag zijn we hebben uitgenodigd in Kasterooy. Dan moesten we een beetje rondom het versieren met zang. En Nico Vermelo, dat waren in de 20e jaren waar dat de dekhengst van Nederland, uit Noord-Limburg. Ja. En nou, daar hebben ze in Kasterooy een standbeeld voor gemaakt. En nou, dat hebben we een beetje aangekleed met muziek. We hebben er een paar stukken over gemaakt, dus bij muziek stukjes over geschreven. Nou, dat ging hartstikke leuk. Ik vind het geweldig. Ja, dat is toch super. Ik had het nog nooit geweldig. Ik denk dat besteed. We zijn een van de weinige groepen die voor een dekhengst gezongen hebben. Ja, dat geloof ik. Ja. Dat geloof ik. Goed, we moeten gaan afronden. Maar je zult natuurlijk geen tekenzingers zijn, zoals we in het zuiden zeggen. Als we dit even gezamenlijk, want ik ben ook eigenlijk ook een tekenzanger. Oh, gelukkig. Alvast zeker een tapbezoeker. Laten we ons een beroemd liedje pakken. Laten we ze u op de proef stellen. Kleine Café in de Haven, kunnen we dat zingen? Zullen we dat weer afsluiten? Ja. Oké. Wilt daar af? 1, 2, 3. Daar in dat kleine café aan de haven,
Daar zijn de mensen gelijk en tevreden. Daar in dat kleine café aan de haven. Daar telt je geld of wie je bent niet meer mee. Nou, geweldig. Ik zal wel even voorstellen, Raya, weer hebben we het refrein gezongen. Vervolg dicht met de complete.